Goedemorgen en welkom hier. Ik wens dat iedereen weer hier hoort heeft dat du en ik de woordal aan je dochter dat we haar oorzaak ons te vrijen en we haar oorzaak ons ook nog zeer te vrijen. Manchmal mag je de uitdruk dat we zeggen zo'n dingen als wanneer dit moet passeren, dan word ik me zeer vrij. Of ik zeg vielleicht, ik vrij me zeer dat dit in de jant zo is zoals dit is. En dan denk ik dan manchmal, oké, zo dan vrij die nu ook zeer, niet? Manchmal zeggen we bloß dat gleich, ik zeg, aber ik zie nog niet unbedingt zeer vrouw door en ik heb me de aanstel ook nog niet door een eigen stel. Maar we hebben veel oorzaak ons te vrijen. En dat is mijn wens, dat in zondagsmorgens naar de kerk komen, of dem radio aanswitchen, of anders te horen, dat het kan ons van jou daartoe beduiden, dat we ons worden vrij kunnen. Goed, nog waren welkom hier. We hebben hier een schof mensen van de top, een schof wat horen dan anders als hier bij de kerk. En ik had vertrouwen dat God heeft ons van jou op een timer geleid, wat we alle worden gleichen. Niet wegen dat ik dat hier verbrengen, maar einfach bloß wegen, wat het timer net zelfs meinen deed in ons leren deed. Maar eenmaal, wanneer we de schrift lezen, dan komen we on something known. En wanneer je dat zo jeet als mij, dan moet je vielleicht zeggen, oh ja, dat heb ik al veel gelezen. Of dit kun ik al uitwanen als ik nog naar de school ging. En ik weet immer nog wat ganz snel, was ik heb nu al weet wat het in werkelijkheid te ons zeggen wil. En dan blijft immer waar wat hem teruggaan en fresh waren lezen. En ik zei manchmal, dan lees ik fresh hem uitvingen, als ik het dit mal wat je beter verstaan. Oder ik studeer even wat, oder ik lees een boek, wat even dit, oder ik hoor nur de boodschap. En om zijn dat ik wat nog meer kan, nog meer uitkrijgen daarvan. Een beetje zo, je hebt me er van jou maar ons thema, oké? Hoort niet naar mij daarop aan dat ik nu geloof dat ik had het al te holen en ik weet correct wat het mijne deed. Of ik leef dat nu correct uit. Ik wens ik leef dat uit. Maar ik kan het al voets bij studeren al antwoorden dat ik ga en dit over een jaar nog ernoor zei te wassen en ik wil ook doen. En zo, de timer van jou, dat na ik deze mag dat snufreo en ik wil lezen. Een kleine moment te nemen voor ons, om deze vrouw laat een beetje aanzinken. Maar ik wil eerst de tekst lezen, maar de timer over de vrouw is dit. Schaufst du voor het ware richting. Oké, dan wil je vielleicht wonderen, nou wat hast du im zin, wanneer du meist dat ware richting? Wanneer je een bibelmoment hebt, lees dat in Lucas het 16e kapitel. En de 10e vers. Dat is de tekst van jou. Deze firefars, die hebben alle met twee zijden te doen. We willen ons krijgt dat een beetje uit een aannemen van jou en zijn wat u ervan lezen kan. Maar aan dem 12e vers is het hier. Sorry, am 11e vers, daar is dat, waar ik deze vrouw uitnemen, dat ware richting. Lucas het 16e kapitel, wanneer je in de Bijbel bent, hebben we vangen 10e vers aan. Wer am kleine tru is ook tru am grote. Einfach gezegd, klaar te verstaan. Daar we niet lang even wonderen, wat meint dat? Uitleven, mij weer dat de andere was, non-checken. Maar we lezen nu nog weer, we komen terug waren. En wer am kleine niet tru is ook niet tru am grote. Zo'n vers staat de gleiche. Dat hebben we niet lang even naar andere mensen die je wat meint het? Wat meint het? Nou, dat is ziemlich, meestal dan wonder spreekt wie dat lezen, maar ziemlich einfach te verstaan. De 11e vers. Doorwegen. Oh, nu ben ik dat hier top. Doorwegen, wanneer je met dat eierreichte richting. Nu komt het maar door dat we ons vervangen te vragen. Wat meint het? Doorwegen, wanneer je met dat eierreichte richting niet true je was, niet zijn true je was, wer wordt je dan wordt richting onvertrouwen. So nu hebben we hier al een veel diepere vrouw.
Wie würde hier gerne uitlezen, dat wanneer we niet worden trouw zijn met dat eierreichte Reichtum, dan mocht dat woord Reichtum überhaupt ons onvertrouwd worden. Maar we lezen wieder, im 12. Vers. En wanneer je met dat wat een anderen zint is, niet zijn trouw was, wer wordt je dan geven wat junt is. Wanneer je met mij bent, dan nemen we deze vers immer meer erbij en het wordt immer compliceerder. Zo nu reden we al van een anderen zint. Dat wordt ik zo onverstanden geven, dat we onze eerste gelegenheid hadden met een anderen zin te verwalten en dan waar we flash tot ons je komen. En dan de 13e vers. Geen knecht kan twee heren dienen. Hij wordt einen niet lieden kennen en van den anderen veel holen. Oder hij wordt aan einen hangen en den anderen verachten. Je kennen niet God in dat Reichtum tegelijk dienen. Wanneer je het zo jeet als mij, dan hebben we hier nu een naadschofje. Wat we nu maar aan zijn met traagte schaffen hier. Van wat redt het hier? Want de bladzijde komt bij het eerste vers blijven. Wie een kleine trouw is, als een grote trouw. Dat is ziemlich einfach. Dan moeten we zo dit zijn. Ten Beispiel. Du hast best allerlei woorden, best chicks slecht aan dat ik voor mijn boererie. En we moeten zeggen, du hast een grote boererie. En du moest nu even plus somebody else geven. Dan worden u en ik door bekend zijn dat we voor het gleiche reden naar zo'n te geven wat er wordt oprecht met deze zaken verwalten. Wel, we moeten zeggen, ten Beispiel, dan word ik meer rondkijken en dan word ik zeggen dat keiner van mijn kinderen, of keiner van wem immer ik er hebben moet geven, heeft meest zoveel die ever je had om leven als die dan nu wordt hebben. En zo dat we dan nu meenen dat deze persoon die wordt nu weer eenmaal veel meer hebben als per hier toe. Dan hebben we nu dit vers gaan en dat is einfach te zeggen. Dan moeten we kijken. Ja, dan heeft, laat zeggen, een kleine dagloon verdiend en is niemals te veel gekomen. Maar we worden kunnen kijken, dan worden we zeggen, oh, maar dat is trouw was en al dat kleine wat hij heeft gehad. Kleine nummers, wat we moeten zeggen. Maar we worden de lijn kijken en dan worden we zeggen, oh ja, maar is maar al zijn kleine nummers als dit trouw was. Dan, nu dit vers nu, dan best u op een zekere steen, geven we hem de grote klamp. We kunnen er hier uitlezen dat wat u en ik en dat kleine zijn, hoeveel immer we dat wel namen, dat krijgt dat wat we worden zijn, wanneer we in dat grote weer bloos veel meer in dat grote. Wie een kleine ontrouw is een grote ook ontrouw. Zoveel slimmer besteld. Deze persoon wordt op eens slim besteld zijn, want hij eenmaal wordt te veel komen, because dan wordt hij nu op veel steden ontrouw zijn. De andere vers, door ween, wanneer je met dat eierreichte Reichtum niet trouw bent, niet trouw was bent, wer wordt je dat waarhofje, dat ware Reichtum onvertrouwen? Nu heb ik een beetje stil te houden, nu heb ik van junt een beetje te horchen. De vrouw, dat timer van de eeuw is, schaffst u van dat ware Reichtum. Nu willen we ons dat een beetje verstellen, ik sta van de eeuw hier ver, en ik wil junt de vrijheid geven te zeggen wat je denkt dan. Maar ik word ook gleich geweldig op zo'n steen te stalen. En vielleicht hebben we dat nog meer gedaan. Want u en ik worden even om das zetten. En je worden zijn er nog aan gekomen. En du wordt mij om das vrouw. Of ik word die om das vrouw. Du en ik alleen. En dan word ik die vrouw. Schaffst u van dat ware Reichtum. Wat moest u zeggen? Irgendwer. Nu zie ik nu niet. En wanneer u niet vindt dat u voor die zelfs kan zijn, dan zei wel ik wat u gelooft wat dat moet zijn. Maar kan ik voor die zelfs zijn, want u zegt, wanneer u door de feil leest, schaffe ik en du voor het ware Reichtum. Wat is een beetje erklaren? Wat weet je dat zo klaar? Ik lees een klaarheid. Dus hij zegt, ja, wie doen? So, dat ware Reichtum, dat is bij die im Himmel. Oké? Dat is Jezus Christus, dankzij.
Mijn gedanken, schaffen wie voor het woord richting. Oké, zo een zegt dat zij proeft, ieder dag. Wie worden die dat dan nog leven door deze? Gott wies uns das Wunder. Gott wies uns dem schönen Tag. Yes. So dat connect op. Schaffe du en ik voor het woord richting. Zit die dat zo dat die nobere, die broeder deed? Nou wat checken we? Had je dat klaar als een polied dat je begint voor het woord richting schaffen dan? Dankzij. Was ze met mij zei? Die hadden klaar, ik vraag me dat toe. Lians, wat is dat? En de waarheid wandelen, trouw te zijn, yes, dankzij. Dankzij. Ik vraag me wanneer we kunnen zeggen, ja, ik schaf voor het woord richting. Wat schaft het begint? Hij als mannen hebben ons voordat klaar dat we schaffen voor het woord richting. Drink door hem al de vers. Doorwegen. Wanneer je met dat eierreichte richting niet zijn truie was. Kan ik van jullie een beetje hier? Van wat redt het hier? Kan je een bijspel geven? Wat is het wanneer ik niet zie truie was, maar dat eierreichte richting? Because dat heeft zich nog een grote je voor, waar ik dat niet zie. Some van jullie zeggen, je schaffen voor het woord richting. Fijn, ik blijf jullie dat. Oké, de broeder zegt, hij wordt het zo verstandig hebben met te doen, waar we met het geld omgaan. Want we niet terug zijn met dat. Goed, stem met. Nog meer gedanken. Wat is hier, you know, dat is te heren, dat is entweder, we worden met dit op mijn recht zijn. En dan is de gelegenheid dat we dat woord richting hebben, want dit over niks is, dan lezen we dat eruit, dat het woord richting ons kan maar eenmaal voorbij glippen. Wat is dat eierreichte richting? Oké, in grotere klampen zijn het op te schaffen. Bloos een grotere klampen te schaffen, oké? Dankzij, ik vraag me van hem je danken. Maar je danken, wat is dat eierreichte richting? Oké, de gedanke is van wie de genoten niet aannemen doen. Dat stemt me ook zo ja. Dankzij van hem erbij nemen, yes. Ik blijf ook, dit is een feuervars. En ik geloof niet dat we dat oorrechts lezen doen, want we de alle matten een geldbril. Ik nam het maar zo, want we, some van jullie gebroken de bril. Hadden nu gelijk op. En zo, je zijn alles duurste bril. En ik nam het maar, want some mensen hebben een geldbril. Die zijn alles wat ze zijn hebben. En we met weinig $5 of weinig, you know, hebben allemaal geld te doen. Maar we zeggen dat alle oorrechts is. Maar wat ik meen, dat we dit over allemaal geld gaan lezen. Dat pastoren heeft unbedingt dem indruk, maar ik geloof dat ook, wat gezegd wordt, dat dit heeft ook met ons geloven te doen. Of als we de genade aannemen doen. De 12e vers. Ik ga hier nog een paar meer vrouwen en we hebben zomaar even gaan, dat ik jullie wel hier wat verbrengen. Maar de 12e vers, en wanneer je met dat wat een anderen ziet is.
Van wat reden we nu? Ik wil jullie tot deze, mijn vrouw. Heeft irgendwer van jullie door de laatste week gefeild dat je schafte met een anderen zijn zaken? Irgendwer? Ja? Wo? Oké, zo'n ander weer, die had zijn onderm zijn geld en dienen hang van een tijd. Oké, maakt sens, dat is simpel einfach te verstaan. Ik schaf met onderm zijn geld. Weet je niet naar somebody else wat we zeggen, hij had met onderm zijn te schaffen? Irgendwer deze week ei wordt dat je met onderm zijn schafte? I'm sorry. Oké, alles wat we hebben is in een waag God zijn. Oké, goed. Daar wordt het al wat aan inkomen. Dat is niet mal meent. Hier zegt het, dus voor zegt, en wanneer je met dat wat een anderen ziet is, niet true zijn geweest, wer wat junt dan jewe wat junt is. Dus voor je aan stem dat verstaan, dat du en ik ha irgendwo wie hebben wat. Aber dat heet zich aan des Forschen zo, dat wat we ha is, aber wat doen zijn als wat ik je nu met een anderem zien schaffen. Eerst wat God meen die wat leer, dan gaan du en ik nu met dit schaffen. En dan doen wat we geschaft worden, wat we dan dort krijgen, wat werkelijk ons is. Nu kom ik, naar mijn mening, naar de beste vrouw in dit ganze afsnit. En wat is dat? Dat wat werkelijk ons is, wat is dat? Okay, en broer, ik leef tot even je leven. Wat ga je van danken? Wat is dat? Oké, dus broer, ik leef tot de kroon. Kroon op een van, ik leef in Timotheus. Ons is de kroon versproken. Ja, dankzij. Maar dan, wat is dat? De schatsen im Himmel. Wie stemmt dat zo? En dan de 13e vers, de laatste vers en ons tekst. Geen knecht kan twee haren dienen. Ik zeg je eerst am Anfang, wanneer we de eerste vers nemen, is ziemlich einfach. De tweede vers maakt het een beetje compliceerder. En immer compliceerder en aber immer beter, wanneer we dat kunnen verstaan. Geen knecht kan twee haren dienen. We hadden het nu gehad, we hadden het eierreichte Richtung en we hadden het ware Richtung. We hadden wat een anderem ziet is en we hadden wat nog maar ons wat zijn. Nu hebben we hier twee haren. We hebben dat de haren really, wat zij beschrijven, dat zegt plus geen knecht kan twee haren dienen. Hij wordt einen niet leiden kunnen, maar dat geeft ons in dit vers niet te verstaan wer dat is. Dat is plus einer van de twee en van den anderen veel holen. Du en ik worden op ons antwoorden dat aan des einen door gelijk aan dem gelijk te hangen en van dem anderen wil ik weinig weten. Einem würde ich ehren, oder das sagt hier, an einem wo ich hängen, und dem anderen wo ich verachte. Je kennen nicht Gott. Nu sagt er klar, wohnt die zwei Haare sind. Je kennen nicht Gott in dat Richtung zugleich dienen. En daarom is de vrouw en ons tekst van jou zo wichtig. Schaffe du en ik voor het ware Richtung.
Ik had de laatste paar weken een boek gelezen. En door dat gelezen boek heeft mij deze boodschap een beetje opgewekt. Het is een fijne boek dat handelt zich om wat onze instelling is over de arme mensen. Maar dat heeft mij verschillende leerd. Het is een Engelse boek, het is geschreven van Gary Miller. En de vrouw is, waar is Lazarus? Want we worden hier in Lucas 16 dus nog weer lezen. Dan komen we door bij de arme man in dem Lazarus, de rijke man in dem Lazarus de verzien der. En zo, ik wil dus Jan de onderkenning geven. Goed, we gaan hier een paar gedanken uit te nemen. Maar ik wens, we kunnen alle van dit wat leren. Zo, trek naar de vrouw. Van wat van rijkdom schafst u, of schaf ik? Ik vraag me, wanneer je kan met klaarheid zeggen dat ik schaf voor dat ware rijkdom. Ik geloof ik even neem je dit te zeggen, dat je wordt zo voets met mezelf metdenken en zeggen, dat is niet wat ik would jeder een Christ geloven, wanneer dat would zeggen. We kennen waarschijnlijk mensen wat zich bekennen als Christen, en wanneer bij hem worden ons komen zeggen, ik schaf voor het ware rijkdom, dan wordt we werkelijk even twijfelen die de waarheid reden. En dat heeft mij om mezelf ik gewünscht dat God would te mij reden. Deze boodschap is niet gezonden om irgendwem nu te rechten. Dat is niks van dat. Maar veel dollar om onszelf te brieven. Dat wordt een slimme zaak zijn. Want ik bloos zeg, ik schaf voor het ware rijkdom. En in werkelijkheid aber niet doe. Zo onze instelling. Wat du en ik door zijn tijd hebben, weest van wat rijkdom ik en du schaffen. Dat heeft met te doen, waar we onze geldzaken verwalten doen. Waar ik met mijn geldzaken schaffen doe, is actually een ganz klare zaak, woon van die 2 jaren ik dienen doe. We hebben vandaag een dag in onze wereld, en zij draal gedreid, en zij verbiesterd zijn, ook in onze kerken, en zij verbiesterd zijn op veel steden, waar we ruim geven doen voor iets, waar we ruim geven doen voor eierachtigheid, en waar we ruim geven in de wereld door alle christelijk naam. Dit is een zaak waar we als kerk, en ik ga geen kerk niet aanzoeken, nu moet karakterlijk zijn, maar dit is waar we als kerk en als christen moeten op eens even wakker zijn, of even wakker worden, en dat is, waar staan we? Dat zal zich alle raas veilen. Dit 13 vers zegt aber, dat is en weder een oder dat andere. Deze boodschap die moet kunnen langer zijn als ik die van deel merken doe. Zo ik ga niet dat ganze thema oder wie kunnen veel meer erbij doen. Maar eine zaak, waar du en ik ons kunnen brieven, verwonder ik toen schaf ik is, waar du en ik met onze schuld omgaan. Wat doe ik wanneer ik weet wat schuldig zie? Dit is dat wat we eerst lezen wanneer ik een anderen zien heb. Dat is een zaak waar de Bijbel verruimgeven heeft. En spreken lezen we daarvan. Niet dat het dat vader deed, of dat het met motor spreken, maar dat redt ervan dat einer dem anderen wat schuldig kan zijn. Op een operatie was. Ik geloof, we hebben alle met zijn stad geschaft. Ik heb veel van ons zetten van de waarschijnlijk in Harsje toe en weten dat ik zie hoe we wat schuldig. Een zaak wat ganz in ordning is, bekennen zich even in je wessen even ha. Maar het heeft veel uit wat ik van een instelling ga even dat, wanneer ik hem wat schuldig zie en ik zie hem dat even dem even tijd of dat is niet meer in ordning, dan zie ik in werkelijkheid wem wat schuldig geworden. Wanneer mij dat niet meer wichtig is, waar mijn schuld in ordning staat en ik kan ermee leven dat ik janem of diesem schuldig blijven doe. Hier is het waar ik vang om wat te verachten. Laten we dat eerst, we worden een haar verachten en aan dem anderen hangen. Dit brengt het pad door dat ik einem niet meer lijden kan. Hier is het waar het klaar wordt, wem ik dienen doe. Ik dien over dem mezelf.
wie hat das wahre Reichtum nicht mehr im Ziel, wenn mir dort ein Dank wird, dass ich die was schuldig blieb. Dat Jeff zegt, dat ik en du worden we wat schuldig zijn en we kunnen dat niet betalen. Maar wanneer ons dat niet een Dank is, dan hebben we er wat met doen en we gaan de zaak bereden en vanreden en de zaak blijft weer in ordning. En dat doen we wanneer we de klaar hebben, wem we dingen doen. De andere teken van hoe mijn instelling vielleicht am oorigste is wie hier dat hier zal. Wanneer ik je zonnen zie in grote rijkdom top te roepen. Wanneer ik niet wil alles jennen, mij zal het schijn gaan. Ik wil schijn, ik wil lees, ik wil goed leven. Dat weer de Amerikaanse man zien trouble als hij een grote arntje krijgen had. Want mij dat wichtig is, dat ik wel een zeer grote hebben goed ene. Nu, als ik hier aan denk, als ik 's morgens in het keuken en ik met mij doel zaten, dan zag ik dat bij iemand dat ik wil me op vrijstuk wil gaan, een klein beetje van mijn yoghurt laten op een bakselem spritsen en dat zag ik hem als ik eens in het keuken werd. En, you know, mijn vrouw wordt nu checken, dat het nog een is. Maar dat werd mij wichtig, dat ik wil dat zijn los te zijn. Mij anker dat. Wanneer we in deze wereld aan geld denken, en dat eigen rijkste mammon, we hebben allemaal dat te schaffen. En dat is waar dat in trouble komt, en dat is wanneer we dat janken te hebben. En dat willen we meestvoets in worden. Ik stel me zover, we hebben alle geboden van de oude register, als we naar de kerk komen, wenn we horen wat hem zeggen, we willen rein aankomen. Wanneer ik van kom ben, of ik heb irgendwo een stof geschaft, dan doe ik eenmaal, dan doe ik een beetje zo stetsen, wenn we worden annex, die waren stoffig geworden, oké? Okay? Schwin alles zijn lust te komen, en dan zie ik wat er rijdt hem dat nächste doen. Een mens wordt er verschaffen heeft, dat hij zich niet wel met hem geld bingeloten, dat met zijn geld ook veel te stet. Like, so, je meer geld du hast, je drukker fangst du aan te worden met zijn ervan los te komen. De nächste war, dem ist dort in der Welt ist dort eine Ehe, wenn du kannst so reich, stoffig, beschlaubert ankommen in der Lied an alle seine Worte zu freistichelt. Dat is de idee van geld. Je meer, je beter. Aber als een Interesse, you know what? En zo, als we naar de kerk komen, van de oom, dan zie ik me zeggen, wanneer ons de buiten wird wat geworden, dat irgendwas hat ons bestoven. Waar we mal zeggen, dat we, ja, something could zijn geworden. De nächste beziet ons, die had wat gedaan, en dat stift zo even met even, dan worden we schwin alle haar wat schoonmaken, dat ik zie rein. Ik dacht aan, en vielleicht wil Gott het besproken als een bijspel. Ik dacht aan, een mens, God ziet zich mensen uit. En manchmal, dan wordt hij bij die kracht dat doen, wordt hij die wat in grote klampen laten even stuiven. En dan word je drak voor, wenn ik wel van dit los. Zo dat is niet een goede, een aantrekkende ding, waar je nog ganz beslabberd neemt, wie willen van dat los zijn. Dat ze niet dat de stof niet alle aardig wordt. Wanneer du en ik voor dat ware rijkdom schaffen, dan willen we niet met geld besmutst zijn. We worden maar met geld omgaan. Dat ware rijkdom. Wat is dat? Apostelgeschichte, het 20e kapitel. Daar weer Paulus in zijn laatste reden. En hij zegt dit. Nu hoorst, nu komen we naar een zeer fijne pot van de boodschap. Als Paulus was in het laatste mal tot de gemeinde de reden deed, dan moet hij het opmerkzaam over dat afgoed te geven. Zij je gaan afgoed omkomen. En Epheserbrief, hoorst me wat het zegt. Wie zijn zijn oven? Dat is al de vers, de 14e vers, de Heilige Geest burst dafür, dat we dat krijgen wat God ons versproken heeft. Dat is dat ware rijkdom. Epheser 1 vers 18. Dat beet hij dat we worden dem Geest krijgen, we worden kunnen erkennen, hoe groot en herrlich dat afgoed is, dat alle Heiligen Christus gekregen hebben. We schaffen hier
für das aufgeht. Wir sind hier als Fremde in dieser Welt. Da wollen wir von dieser Weltsache so wenig als möglich in uns antreiben oder anhängen lassen. Wir tolen also Gott, dass wir können all verab, für das aufgeht. Das ist, wo wir von reden. Wir tolen verab, wir haben einen Schatz. Wir haben einen Schatz im Himmel. Some Christen haben leider nicht einen Schatz im Himmel. Warum? Because they haben das Ehe. Das, was wir ein paar Verse wieder lesen. Weil du und ich da klar haben, dass wir schaffen für das wahrhaftige Reich. Das ist, ich sehe Reich in Gott. Ich sehe Reich in Christus. Das meint, ich vertief mich mit Gott. Ich vertief mich mit Christus. Ich stoß morgens ab, was wir hier hören. Und ich sage, Gott heeft mich een neer schmakke dag. De zonde ging van jou war so schmak ab. Nu so war hinge de Wald hier. Dit is wat Gott ans geven deed. Wir sind mit der Sache, die mooi wie. Hast du mooi dat du in dein Leben dat mooi is? Mooi ik dat? Weet je wat, wanneer ik voor het irdische Reichtum schaffe, dan mooi ik dat niet meer. Wenn, wie fährt das doch nicht an? Wenn es nicht, so ist mein Denken das. Weil wir da klar sind, dass ich sie reich und das, was für mich ist. Wir sind versprochen worden. Wir haben den Schatz im Himmel. Die Frau zum Schluss ist noch einmal. Schaffst du für das wahre Reichtum? Ich schließe mit dem Vers in Kolosser, das 3. Kapitel, dann werden wir beten. Wie weiter dort, dat je van Herrn ein aufgetreten worden, je deinen dem Herrn Christus. Ich gleich mit das Gedanke zu schließen. Du und ich weiter dort, dat wir von der schaffen, wie mit alles, was nicht ansetzt. Keiner von uns. Aber wenn du und ich geschworen, ab der goldene Gasse in dem Palast vom Himmel sein, dann waren du und ich dort eine. Hast du mal gedacht? Im Himmel, wo wir nicht ja sind, verarmt sind, dann sind du und ich ein Däumer. Weil wir noch abstunden beten. Vater Gott, Dankeschön, was du gegeben hast für uns. Gott, wir erkennen, dass wir sind vielmal in Live mit dem Arrest Meister in Physik hier, was zu leben, was kompliziert ist. Ich bete für mich selbst. Ich bete von dir für uns alle, was hier gehorcht hat, dass wir das klar haben, dass wir uns nicht lassen mit das Geld behängen und uns lassen mit dort, was feststellen. Aber dass wir das viel anchecken als something, was wir uns aufsteigen und gehen, ohne mit dort beeinflusst durch diese Welt. Ja, von uns dem Sinn, aufrichtig zu sein. Ja, von uns dem Sinn, treu zu sein, mit dort, was nicht uns ist. Und ja, von uns immer ein beständiges Bild von dort aufgeht, was für uns liegt. Amen. Gott segne euch.